Het bloed druppelde langzaam over de marmeren treden van het paleis, elke druppel echoed als een doodsbel. In de gele regen van het ooit kloppende hart van het grootste rijk ter wereld. Het was September 1598 en de man die een half continent beheerste, lag te sterven op een bed doordrenkt met pus en uitwerpselen. Zijn lichaam veranderd in een gruwelijk tafereel, dat zelfs zijn artsen niet langer dan enkele seconden konden aanzien. Filips VII van Spanje, de katholieke koning, de man die keizers en sultans deed beven, lag te mummificeren, terwijl wormen zich tegoed deden aan zijn nog levende vlees. Maar dit was niet alleen de dood van een koning, het was de voltooiing van een wraak die hij zelf decennia eerder tegen zijn eigen onderdanen had gesmeed, een straf die hem nu met de vreedheid van 1000 demonen verslond. 42 jaar eerder, toen Filips de machtigste troon van de christenheid besteeg, voorspelde niets de verschrikkingen die zich in de volgende decennia zouden voltrekken. Het jaar was 1556 en Karel V, zijn vader, had afstand gedaan van zijn rijk, waar de zon nooit onderging. Gebieden strekten zich uit van de ijskoude vlakten van Vlaanderen tot de gouden oerwouden van Peru, van de Afrikaanse kusten van de Middellandse Zee, tot de specerijen-eilanden in de Stille Oceaan. Filips was toen een man van 29 jaar, streng en nauwgezet, met ijskoude blauwe ogen die de ziel van iedereen doorboorden, die hem recht in de ogen durfde kijken. Zijn zwart, mathematisch precies getrimde baard omlijstte een gezicht dat door hovelingen werd beschreven als gesneden door Gods hand zelf om mannen te leiden. Hij kleedde zich altijd in het zwart, een keuze die niet alleen esthetisch was, maar een stille verklaring van zijn aard. Hij was de schaduw van God op aarde, het goddelijke instrument van de katholieke orthodoxie. Het koninklijk paleis van Madrid bruiste in de eerste jaren van zijn regering. Ambassadeurs van een dozijn naties wachten op audiënties in voorvertrekken, die geurig waren door wierook en versierd met Vlaamse tapijten, die verhalen van verovering en glorie vertelden. Het goud uit de nieuwe wereld arriveerde met kalenen, die leken op drijvende bergen, hun dek kronend onder het gewicht van houtstaven, die Midas jaloers zouden maken. Filips stond boven dit alles met de berekende koelbloedigheid van een spin. Zijn lange bleke vingers manipuleerden de draden van een politiek web dat zich over continenten uitstrekte. Elke ochtend stond hij voor zonsopgang op om een privémis bij te wonen in zijn eigen kapel, knielend op koude stenen, die zijn knieën opzettelijk pijnigden, en zelf opgelegde boetedoening, die zoals hij aan zijn biechtvader had toevertrouwd, hem dicht bij het lijden van Christus hield. Maar het was in 1550 tekenen van de obsessie die zijn regering zou definiëren zich begonnen te manifesteren. De vrede van Cato Cambresis was met Frankrijk getekend, waarmee een einde kwam aan decennia van Europese conflicten, maar Filips voelde geen opluchting. Integendeel, een diepe en viscerale onrust begon hem te verteren. Gedurende de lange zomernachten in Madrid liep hij als een spook door de gangen van het paleis, zijn voetstappen echoend op de ijskoude stenen, terwijl hij gebeden in het Latijn mompelde. Dienaren fluisterden dat de koning tegen zichzelf sprak, discussierend met schaduwen, die alleen hij kon zien. Ketterij, zeiden ze dat hij herhaaldelijk mompelde. Ketterij verspreidt zich als een ziekte, en dat deed het ook. In Frankrijk wonnen de Hugenoten aan kracht. In de lage landen werden de eerste zaden van de protestantse opstand geplant. Zelfs in Spanje onthulden inquisitieprocessen dat het Lutherdom zelfs adellijke families had besmet. Toen begon Filips te ontwikkelen wat zijn tijdgenoten die obsessie voor zuiverheid zouden noemen. Het was niet alleen een politieke of religieuze zorg, het was iets primitiever, visceraler. Hij begon te geloven dat ketterij letterlijk een fysieke besmetting was,
iets dat het sociale lichaam infecteerde als een builenpest. In zijn brieven aan de hertog van Alva, eeuwen later ontdekt in de geheime archieven van het Vaticaan, beschreef Filips zijn visie met een taal die grenste aan waanzin. Ketterij dringt het lichaam van de christenheid binnen als wormen in een lijk, het van binnenuit verslindend, totdat alleen rode resten overblijven. Wat heeft mij tot chirurg van deze heilige operatie gemaakt, en als het nodig is om gezond vlees te snijden om het lichaam te redden, dan zal ik dat doen. De eerste grote manifestatie van deze obsessie kwam in 1560 met de oprichting van wat bekend werd als de decreten van zuivering. Schijnbaar waren het slechts administratieve hervormingen die bedoeld waren om de efficiëntie van de Spaanse Inquisitie te verbeteren. In werkelijkheid vormden ze iets veel sinisterder. Filips had een uitgewerkt systeem ontwikkeld voor het categoriseren van ketterijen, die hij onderverdeelde in primair, die de centrale dogma's rechtstreeks aanvielen, secundair, kleinere afwijkingen van orthodoxie, en tertiair gedachten of gedragingen die tot ketterij. Voor elke categorie stelde hij specifieke straffen vast, die veel verder gingen dan de traditionele brandstapels en gevangenissen. Sommige van deze straffen waren zo gruwelijk dat zelfs de meest vurige inquisitors aarzelden om ze toe te passen. Die archieven die bewaard zijn gebleven in het Algemeen Rijksarchief van Simancas bevatten een persoonlijke brief van Filips aan de grote inquisitor, geschreven in zijn eigen kleine nerveuze handschrift. Mijn beste Fernando, begrijp dat het niet genoeg is om het lichaam te straffen met vuur of gevangenisstraf. Ketterij is een ziekte die zich in de ziel nestelt, maar ook in de ingewanden van de mens. We moeten niet alleen de geest zuiveren, maar ook het vlees dat onzuivere gedachten herbergt. Ik heb nagedacht over methoden die in de ogen van de zwakken extreem kunnen lijken, maar die in de ogen van God noodzakelijk zijn. Die eerste test van deze extreme methoden vond plaats in 1560 met het geval van Maria de Mendoza, een dame aan het hof die verdacht werd van protestantse sympathieën. Maria, een vrouw van 32 jaar, bekend om haar etherische schoonheid en scherpe intelligentie, had de fout gemaakt om twijfels te uiten over de transubstantiatie tijdens een privégesprek met andere dames. Een spion van de Inquisitie, vermomd als dienstmeid, rapporteerde haar exacte woorden: als het brood werkelijk het lichaam van Christus wordt, waarom smaakt het dan nog naar brood? Het was een legitieme theologische vraag, die onder andere omstandigheden met een eenvoudige doctrinair uitleg had kunnen worden beantwoord. Maar Filips zag er iets dieper en gevaarlijker in. Die executie van Maria was gepland voor 15 augustus, het feest van Maria ten Hemelopneming. Maar in plaats van de traditionele auto da fe, beval Filips iets ongekends. Maria werd naar de Plaza Mayor van Madrid gebracht, waar bijna 10.000 mensen zich hadden verzameld. In plaats van levend verbrand te worden, werd ze gedwongen te knielen voor een priester die een gouden naald en draad vasthield. Terwijl 2 beulen haar armen vasthielden, naaide de priester, volgens precieze instructies die met de eigen hand van de koning waren geschreven, de lippen van Maria dicht met kleine regelmatige steken, waarbij elke prik vergezeld ging van een gebed in het Latijn. De menigte keek toe in doodstilte, sommigen vielen flauw, anderen overgaven, maar niemand waagde het om weg te gaan. Zoals deze vrouw haar hart heeft gesloten voor het ware woord van God, verkondigde de priester luid, terwijl hij werkte, zo sluiten wij haar mond, zodat ze geen gif meer kan verspreiden. Maria probeerde te schreeuwen, maar er ontsnapte slechts een gedempt, gurgelend geluid. Haar ogen wijd open van angst en pijn, scande de menigte alsof ze op zoek was naar een vriendelijk gezicht, in uiting van mededogen.
Ze vond niets anders dan ziekelijke fascinatie en verlammend angst. Toen de priester klaar was, waren de lippen van Maria veranderd in een onregelmatige lijn van gezwollen, bloedende hout. Ze werd toen teruggebracht naar de gevangenis, waar ze 3 dagen later stierf, niet in staat om water of voedsel te nuttigen, maar dit was slechts het begin. Filips had tijdens die executie iets verontrustends over zichzelf ontdekt, de bijna seksuele extase die hij had gevoeld bij het zien van de bestraffing. Die avond in zijn privévertrekken, master, werd hij woedend, terwijl hij mentaal elk moment herbeleefde. Elke prik van de naald, elke druppel bloed die over de kin van Maria was gelopen, het was een openbaring die hem tegelijk aterroriseerde en opgewonden maakte. In zijn persoonlijke dagboek, geschreven in code en pas in de 20e eeuw ontcijferd, bekende hij: ik voelde de goddelijke aanwezigheid intenser dan ooit tevoren tijdens in mis of gebed. Het is alsof God tot mij sprak door het lijden van de goddelozen, alsof elke kreet van pijn en nood was in de hemelse symfonie, die alleen ik kan horen. Als u gefascineerd bent door deze duistere onthullingen uit de geschiedenis en meer verborgen geheimen van de machtigste heersers van de mensheid wilt ontdekken, abonneer u nu op ons kanaal en activeer het belletje voor meldingen. Want de waarheid is dat de officiële geschiedenis slechts het oppervlak is van een veel verontrustender en complexere realiteit. Hier graven we de geheime documenten op, ontcijferen we de voorouderlijke codes en onthullen we de duisterste obsessies van de mannen die onze wereld hebben gevormd. Mis de volgende onderzoeking niet. Uw begrip van de menselijke natuur zal nooit meer hetzelfde zijn. Filips' obsessie bleef zich de volgende jaren ontwikkelen. In 1576 richtte hij op wat hij het Hof van lichamelijke zuiveringen noemde, een geheime instelling die parallel liep aan de traditionele inquisitie. Terwijl de inquisitie zich bezighield met geestelijke ketterijen, wijde dit nieuwe hof zich aan de ketterijen van het vlees, een categorie die Filips had uitgevonden om zijn steeds gecompliceerdere fantasieën van lichamelijke straf te rechtvaardigen. De documenten van dit hof, eeuwenlang geheim gehouden, onthullen een geest in toenemende psychologische achteruitgang, geobsedeerd niet alleen met religieuze orthodoxie, maar met steeds bizarre vormen van schending en verminking van het menselijk lichaam. De zaak die het bewind van Filips zou definiëren, vond echter plaats in 15 toen Carlos van Oostenrijk, zijn eigen zoon en erfgenaam van de troon, had neigingen getoond die de koning niet alleen als ketters, maar ook als diepgaand pervers beschouwde. In 27-jarige, met een geschiedenis van grillig gedrag en mogelijk geestelijke ziekte, was in zijn kamer betrapt met een in het Spaans vertaalde Bijbel, in minder ernstig misdrijf, en een reeks obscene manuscripten die seksuele praktijken beschreven, die het schenden van religieuze symbolen betrof. Nog verontrustender was het ontdekking dat Carlos de gewoonte had ontwikkeld om te defeceren in gestolen communiebekers uit kerken, om zich vervolgens over het resultaat te masturberen. Voor Filips was dit niet louter geestelijke ziekte of seksuele perversie, het was de meest zuivere manifestatie van het kwaad die kon bestaan. In een brief aan Paus Pius schreef hij: Heilige Vader, mijn eigen bloed is door de duivel verdorven. Prins Carlos is niet langer mijn zoon, maar een vaartuig van Satan zelf, gestuurd om mij te verzoeken en mijn geloof te testen. Ik verzoek om pauselijke toestemming om hem de meest extreme zuivering toe te passen, want alleen zo kan ik niet alleen zijn ziel, maar de ziel van het hele koninkrijk redden. Het antwoord van de paus
bewaard in het geheime archief van het Vaticaan, was voorzichtig, maar veelzeggend. Filips, mijn zoon in Christus, wij begrijpen uw vaderlijke en koninklijke verdriet. Indien u werkelijk gelooft dat extreme maatregelen nodig zijn voor de geestelijke redding van uw zoon en koninkrijk, zal de heilige stoel zich niet verzetten, op voorwaarde dat ze met puur geestelijke en niet vleeselijke bedoelingen worden toegepast. Dat was alles wat Filips hoefde te horen. De executie van Don Carlos stond gepland voor Tuesday 50 maart, zou geen executie in traditie, maar het zou geen executie in traditionele zin zijn. Filips had iets bedacht wat hij totale lichamelijke zuivering noemde, in procedure die 3 dagen zou duren en zou culmineren in iets wat zelfs de meest ervaren bolen nog nooit hadden geprobeerd. Carlos werd een week lang vastgehouden zonder voedsel, gedwongen om alleen wijwater te drinken en ongewijde hosties te eten. Zijn lichaam, al verzwakt door jaren van excessen, begon zichtbaar te vermageren. Op de eerste dag van de zuivering werd Carlos naar de binnenplaats van het paleis gebracht, waar Filips een houten platform had laten bouwen, omringd door tribunes, met plaats voor ongeveer 200 gasten, allemaal leden van de hoge adel en de geestelijkheid, zorgvuldig geselecteerd op hun absolute loyaliteit aan de koning. De procedure begon met het volledig ontkleden van Carlos, die vervolgens aan een koude marmeren tafel werd vastgebonden. Zijn protestgeschreeuw werd gesmoord door een knevel van zwarte zijde, dezelfde zijde die werd gebruikt voor de koninklijke gewaden. Wat volgde, werd in schokkende details gedocumenteerd door Fray Antonio de Villacastin, de persoonlijke biechtvader van Filips, in zijn geheime dagboek. Zijne majesteit beval de chirurgen te beginnen bij de extremiteiten, eerst de nagels van de vingers en tennen van de prins te verwijderen, met gloeiend hete instrumenten. Elke verwijderde nagel werd in een zilveren schaal gelegd, want de koning had verklaard dat zelfs de verwijderde lichaamsdelen van de ketter met eerbied behandeld moesten worden, om de heilige omgeving niet te verontreinigen. De prins kronkelde als een bezeten duivel, maar de koning bleef onbewogen, mompelende gebeden in het Latijn. Op de tweede dag werden de procedures nog grotesker. Filips had de verwijdering van Carlos' tong bevolen, niet met een mes, maar door een geleidelijk proces van verbranding met gloeiende ijzers, zodat het vlees langzaam uiteenviel. Het doel, legde Filips aan de chirurgen uit, is niet om een snelle dood te veroorzaken, maar om geleidelijk elk lichaamsdeel te zuiveren dat door de ketterij is aangeraakt. De geur van verbrand vlees vulde de binnenplaats, vermengd met de wierook die constant brandde in braziers rond het platform. Maar het was op de derde dag dat Filips de volledige omvang van zijn waanzin onthulde. Carlos, meer dood dan levend, werd op zijn buik op de tafel gelegd. De koning naderde persoonlijk, dragend een gouden naald ter grootte van een dolk en een draad van scharlakenrode zijde. Zoals dit lichaam is gebruikt voor de intrede van het kwaad, verklaarde hij hardop tegen alle aanwezigen, zo zal het worden verzegeld, zodat het kwaad nooit meer kan ontsnappen of binnenkomen. Wat daarna gebeurde was zo verontroostend, dat zelfs Fray Antonio aarzelde, voordat hij het in zijn dagboek opschreef. Zijne majesteit doorboorde met zijn eigen koninklijke handen de billen van de prins en begon zijn anus te hechten met kleine, regelmatige steken. Elke doorboring werd vergezeld van een aanroeping voor Christus, voor de kerk, voor de zuiverheid van het koninkrijk.
De prins was buiten bewustzijn geraakt, maar zijn lichaam bleef reflexmatig samentrekken. De koning werkte met de concentratie van een ambachtsman die een meesterwerk schiep. Het zweet parelde op zijn voorhoofd, maar zijn handen bleven vastberaden. Toen hij klaar was, kuste hij de naald en bewaarde hij die in een fluwelen doosje, verklarend dat het bewaard zou worden als heilige reliquie. Carlos stierf enkele uren later, zijn lichaam bezweek uiteindelijk onder de opgelopen trauma's, maar voor Filips was het geen executie geweest. Het was een mystieke communie met de goddelijke wil geweest. Die nacht ervoor hij, wat hij in zijn dagboek beschreef, als de meest pure extase die een ziel op aarde kan kennen. Hij masturbeerde herhaaldelijk, zich inbeeldend dat hij werd doordrongen door Christus zelf, terwijl hij elk moment van de marteling van zijn zoon mentaal opnieuw beleefde. Het officiële bericht dat aan het hof en het koninkrijk werd verspreid, was dat Don Carlos aan koorts was gestorven na een lange ziekte, maar de 200 gasten die de waarheid hadden gezien, werden gedwongen een eed van stilzwijgen af te leggen, op straffe van de dood. Wonderbaarlijk genoeg werd deze eed tientallen jaren in acht genomen, en getuigenis van de absolute terreur die Filips bij zijn onderdanen inboezemde, maar de goden, of misschien Satan zelf, hebben een macaber gevoel voor humor. Vanaf men eitif het toen Filips 53 jaar oud werd, begon zijn eigen lichaam symptomen te vertonen die opmerkelijk veel lijken op de marteling die hij anderen had aangedaan. Het begon met kleine wonden aan zijn vingers, precies op de plaatsen waar hij zijn zuiveringsnaalden vasthield. De wonden wilden niet genezen en produceerden constant een hellige vloeistof die naar rood vlees rook. Filips interpreteerde dit aanvankelijk als een goddelijke test van zijn geloof en gebruikte nog meer gloeiende ijzers op zijn eigen wonden in een poging die infectie te zuiveren. In 50 het aandoening zich verspreidt naar zijn handen en voeten. De hout begon te schilferen als oud perkament, waardoor onderhoudsweefsel tevoorschijn kwam dat eruit zag en aanvoelde als rode kaas. De geur werd zo ondraaglijk dat de bedienden doordrenkte zachtdoeken met rozenwater moesten gebruiken om in de buurt van de koning te komen. Maar Filips weigerde toe te geven dat hij ziek was. Het is de goddelijke zuivering van mijn eigen vlees, stond hij tegen zijn artsen. God bereidt mij voor op een meer volmaakte vereniging met hem. In 50 de anus van Filips, dezelfde plek die hij bij zoveel slachtoffers had dichtgenaaid, begon een vreemde aandoening te vertonen die de artsen van die tijd niet konden verklaren. De opening sloot geleidelijk, alsof hij van binnenuit werd dichtgenaaid door een bovennatuurlijke kracht. Filips voelde iets dat leek op zijdedraden in zijn ingewanden bewegen, langzaam aantrekken. De pogingen tot ontlasting werden steeds pijnlijker en vruchteloos. Dr. Rodrigo Lopez, lijfarts van de koning, noteerde in zijn medische aantekeningen: Zijn Majesteit vertoont een fenomeen dat elke medische interpretatie tart. Het is alsof zijn eigen lichaam zichzelf van binnenuit aan het hechten is. De anale opening vernauwt zich dag na dag, en wanneer ik onderzoek met instrumenten, zie ik iets dat lijkt op hechtingen, maar gemaakt van een materiaal dat ik niet kan identificeren. Het is geen zijde noch draad, maar iets organisch dat lijkt te zijn gegroeid uit het vlees zelf. Filips
was echter niet angstig, hij was in extase. In zijn dagboek schreef hij met steeds trillender handschrift, eindelijk begrijp ik het. God strafte me niet, hij bereidde me voor om de ervaring te delen van hen die ik gezuiverd heb. Ik kan voelen wat zij voelden, de goddelijke zaligheid begrijpen die zij ervoeren op het moment van hun zuivering. Ik ben waarlijk gezegend onder alle mensen. Het jaar 50 zie het onder alle mensen, markeerde het begin van wat moderne medische historici beschrijven als de systematische agonie van Filips. Zijn lichaam was een verzameling geworden van open wonden, elk opmerkelijk overeenkomend met de plaatsen waar hij zijn slachtoffers had gemarteld. Zijn nagels waren verrot en waren eraf gevallen, precies zoals hij de nagels van zoveel anderen had afgetrokken. Zijn tong begon te zweren en te bloeden, alsof hij langzaam van binnenuit werd verbrand, en de slijting van zijn anus ging onverbiddelijk door, waardoor elke poging tot ontlasting en urenlange marteling werd. De artsen probeerden alles, houten katheters werden ingebracht om de opening te behouden, maar werden 's nachts uitgestoten door onwillekeurige spiercontracties. Er werden operaties geprobeerd, maar de sneden genezen binnen enkele uren, waardoor alleen maar meer mysterieuze hechtingen achterbleven. Filips weigerde elke pijnstiller, volhardend dat pijn de taal van God is en ik zijn stem niet mag stilzwijgen. Een jaar voor zijn dood was Filips een grotesk figuur geworden die zelfs de meest loyale hovelingen afschuwde. Zijn lichaam, voorheen recht en majestueus, was gekrompen in een permanente voettushouding. De huid had een grijsgroene kleur gekregen en wormen voedden zich letterlijk met zijn open wonden. De geur was zo ondraaglijk dat er constant wie rook werd gebrand in zijn vertrekken, waardoor een sfeer van permanente rouw ontstond. Maar het meest verontrustende aspect van zijn toestand was niet fysiek, het was psychologisch. Filips had de gewoonte ontwikkeld om te praten met stemmen die alleen hij kon horen, stemmen waarvan de bedienden zweerden dat het de stemmen van zijn slachtoffers van tientallen jaren geleden waren. Maria leert me naaien, mompelde hij vaak, zijn gezwollen handen bewegend, alsof hij naald en draad manipuleerde. Karel wil me laten zien waar hij de obscene manuscripten heeft opgeborgen. Ze bezoeken me allemaal nu. Ze hebben me allemaal vergeven, want ik begrijp het eindelijk. Lopez noteerde een bijzonder verontrustend gesprek dat hij in juni 50cc zelf met de koning had. Ik vroeg zijn majesteit of hij wilde dat ik een priester zou roepen om hem te horen in biecht. Hij lachte, een vreselijk geluid als glas dat in zijn keel brak, en zei: biechten, ik ben de biechtdokter. Ik ben de belichaming van boetedoening. Elk punt dat ik in anderen heb genaaid, was een punt dat God in mij naaide. Elke naald die ik doorboorde, was een voorbereiding op mijn eigen doorboring. Begrijp je het niet? Ik werd uitgekozen om zowel de beul als het slachtoffer te zijn, zowel de dokter als de patiënt. Ik ben de perfecte belichaming van de goddelijke gerechtigheid. Tijdens zijn laatste maanden ontwikkelde Filips een obsessie om in zijn eigen lichaam elke marteling te regeren die hij anderen had aangedaan. Met zijn trillende handen probeerde hij zijn eigen lichaam te naaien met gouden naalden, maar zijn motoriek
was zo verslechterd dat hij alleen maar onregelmatige wonden kon creëren die constant bloedden. Hij krabde aan zijn eigen nagels totdat hij ze volledig had afgetrokken en probeerde toen zijn tong te verbranden met gloeiende ijzers, die werden vastgehouden door tegenzinnige bedienden die alleen uit angst gehoorzaamden. Toen september aanbrak met de koude wind die de Spaanse herfst aankondigde, was Filips letterlijk levend aan het ontbinden. Zijn bed was een moeras geworden van pus, bloed en opgestapelde uitwerpselen, want zijn anus was uiteindelijk volledig gesloten, waardoor de lichamelijke afvalstoffen andere uitwegen moesten vinden. Via open wonden. Wormen van verschillende soorten hadden zijn lichaam gekoloniseerd en ziekelijk ecosysteem creërend dat zich voedde met zijn nog levende vlees. Op de ochtend van 30 september 50 zit met E50's wakker met een helderheid van geest die hij al maanden niet meer had ervaren. Hij riep Fray Antonio en vroeg om papier en inkt. Met zijn bijna onleesbare handschrift schreef hij wat zijn laatste dagboekvermelding zou zijn. Vandaag begrijp ik eindelijk de grootsheid van het goddelijke plan. Ik was geen instrument van God. Ik was een voorbereiding voor God. Elke ziel die ik gezuiverd heb, was een oefening voor mijn eigen zuivering. Elk lichaam dat ik heb gehecht, was een les om mijn eigen lichaam te hechten. Nu kan ik sterven wetende dat ik zowel de goddelijkheid als de mensheid in hun puurste vorm heb ervaren. Ik ben tegelijkertijd Christ en Judas, Paulus en Saulus, de hamer en het aanbeeld. Moge God mij vergeven, maar belangrijker, moge God mij begrijpen. Hij stierf om 4 uur 's middags in een laatste spasme die de aanwezigen beschreven als tegelijkertijd agonisch en orgastisch. Zijn lichaam boog zich achterover in een onmogelijke positie. Zijn ogen rolden terug, tonend alleen het wit, en uit zijn keel ontsnapte een geluid dat geen kreet noch gekreun was, maar iets primitiefs en onmenselijks. Daarna stilte. Wat ze vonden toen ze het lichaam voorbereidden voor de begrafenis, schokte zelfs de meest ervaren bedienden. De anus van Filips had zich volledig geopend tijdens de dood, wat aantoonde dat hij inderdaad van binnenuit was dichtgenaaid door iets dat geen draad of zijde was, maar wat leek op zijn eigen darmen, verweven in onmogelijke patronen. Nog verontrustender was dat ze in zijn gekrompen handen kleine stukjes goud vonden, fragmenten van de naalden die hij tientallen jaren eerder had gebruikt bij zijn slachtoffers, alsof ze door zijn lichaam waren opgenomen en via de huid tevoorschijn waren gekomen tijdens de laatste agonie. De officiële autopsie, uitgevoerd door een commissie van koninklijke artsen, meldde de doodsoorzaak als gecompliceerde koorts en algemene zweertjes, maar het onofficiële rapport ontdekt in de persoonlijke archieven van Dr. Lopez pas in de 19e eeuw, schetste een heel onderbeeld. Het lichaam van Zijne Majesteit vertoonde tekenen van systematische automutilatie die precies overeenkwamen met de martelmethoden die tijdens zijn regering werden toegepast. Het is alsof een of andere kracht zijn eigen lichaam heeft gebruikt als instrument van kosmische wraak.
hem langzaam, gedurende decennia, elk lijden toebrengend, dat hij anderen had opgelegd. Filips, die werd begraven in het paleis, in de koninklijke crypte die hij zelf had laten bouwen, maar volgens geheime verslagen van monniken van het klooster die eeuwenlang geheim bleven, begonnen bijna onmiddellijk na de begrafenis vreemde verschijnselen voor te komen, geleiden van naaien, het ritmische gerijs van een naald die doorstof prikt, warens nachts vanuit de crypte te horen, monniken die 's nachts naar beneden gingen voor gebeden, melden de onmiskenbare geur van ontbindend vlees, zelfs tientallen jaren na de begrafenis. Nog verontrustender was dat bij verschillende gelegenheden door de eeuwen heen, wanneer de crypte werd geopend voor inspecties of reparaties, de kist van Filips op een andere plek werd aangetroffen dan waar hij oorspronkelijk was neergezet. Er waren geen tekenen van inbraak of geforceerde toegang. Het was alsof de kist zich autonoom bewoog. In 50-100 tijdens een van deze inspecties vertelde een medewerker die dapper genoeg was om de kist te openen over een visioen dat hem de rest van zijn leven achtervolgde. Het lichaam van Filips, dat theoretisch bijna 2 eeuwen eerder tot botten was vergaan, leek in perfecte mummievorm te verkeren en in zijn skeletachtige handen hield hij nog steeds bloedbesmeurde gouden naalden vast. De koning die de anus van zijn eigen zoon had dichtgenaaid voor een publiek van edelen, eindigde zijn dagen met zijn eigen anus dichtgenaaid door onzichtbare draden en ervoor in zijn lichaam de pijn die hij zoveel anderen had aangedaan. De man die tongen had verbrand ontdekte dat zijn eigen tong werd verteerd door innerlijk vuur. Degene die nagels had uitgetrokken, zag zijn eigen nagels rotten en afvallen. Het was alsof elke daad van zijn leven was ingestudeerd voor zijn eigen dood, elke vreedheid in voorbereiding op zijn eigen lijden. Dit is geen verhaal over religie of politiek. Het is een meditatie over het morele gewicht van menselijke daden en de verschrikkelijke mogelijkheid dat onze vreedheid terugkeert om ons te verteren op manieren die we ons nooit hadden kunnen voorstellen. De legende van Filips blijft bestaan niet, omdat hij een machtige koning was, of omdat hij over een uitgestrekt rijk regeerde, maar omdat zijn leven in universele en angstaanjagende waarheid illustreert dat degenen die andermans lijden tot hun plezier maken uiteindelijk ontdekken dat zij zelf de architecten van hun eigen ondergang zijn. Elke naald die hij doorboorde, elke steek die hij naaide, elke kreet die hij veroorzaakte, keerde terug om hem te bezoeken, vermenigvuldigd, als echo's in een oneindige kathedraal, waar het enige mogelijke gebed de erkenning van onze eigen monstruositeit is. En misschien is dat de meest verontrustende les van allemaal, dat de ware hel geen plaats is waarheen we na de dood worden gestuurd, maar wel wat we zelf creëren door onze daden tijdens ons leven. Filips bouwde zijn eigen vage vuur met zijn eigen handen, naaide zijn eigen doodskleed met de draden van vreedheid en groef zijn eigen graf met de nagels van obsessie. Uiteindelijk ontdekte de katholieke koning, die de wereld van alle ketterij had willen zuiveren, dat de grootste ketterij in zijn eigen hart zat.
het godslasterlijke geloof dat hij de rol van God kon usurperen als opperrechter van de mensheid. En voor die laatste ketterij ontving hij de meest passende straf van allemaal, leven en sterven als zijn eigen slachtoffers en in elke wezel van zijn wezen de verschrikkelijke waarheid ervaren dat we uiteindelijk allemaal tegelijk beul en veroordeelde zijn in het onverbiddelijke gerecht van het menselijk bestaan. Zo stierf Filips D. van Spanje, de koning, die anussen dichtnaaide en ontdekte dat zijn eigen anus werd dichtgenaaid door onzichtbare draden in een symfonie van kosmische gerechtigheid, die nog steeds weergalmt door de koude stenen van het paleis, waar zijn gemummificeerde lichaam nog steeds bloedbesmeurde naalden vasthoudt in een eeuwigheid van eindeloos naaien.